En die binnen er wies mee. Benamen mooi geld dat beschikbaar komt voor de kredietbank. 5 miljoen euro. Bedrijven die bij een gewone bank geen lening krijgen kunnen daar aanklopje. Iedere ondernemer die wij hiermee in de benen kunnen helpen of in de benen kunnen houden, betekent weer een stukje groei van de Friese economie. En vooral het kleine MKB in Nederland en in Friesland zorgt uiteindelijk voor groei van de economie. De brancheorganisatie MKB Noord had al kritiek. Die vindt dat de kredietbank net de taak van een gewone bank oernemen moet. De kredietbank heeft als adagium dat wij doen wat de markt niet doet. Nou, op dit moment lenen de banken geen geld of nauwelijks geld aan het kleine MKB. En dat gaan wij nu oppakken. Een part van het geld zal beschikbaar komen voor de bouwsector. Ik denk dat het mooi is dat de provincie geld pompt in de economie. Het idee is sowieso goed. Ik hoop dat de coöperatie mooi subsidie van provincie Friesland wat doet. Dat zou een goede stimulans wezen. Daar staat dan de subsidie dat er nou betaald is voor de particulier. En daar heb ik nog net het idee van of dat een geweldige stimulans is. Bijland zet vraagtekens bij de 12 miljoen euro subsidie die het uitlutsen wordt voor het energiezuinig maken van Wenden. Dat smiet nevens hem net de 600 banen op die ervan verwacht worden. De particulier die zal op dit moment denk ik weinig doen. Want we hebben eigenlijk ook al een regeling natuurlijk de 6% door het werkleen. Daarbovenop zou dan een subsidie komen. Maar wij krijgen, ondanks de 6% BTW, krijgen we eigenlijk die merken net goed in beweging vanuit de particulier. Omdat de particulier uiteindelijk ook centen genereren, maar bij een bank die is op dit moment echt net scheutig jouwt. In november besluiten provinciale steden wat ze met de rest van het geld doen.